Hij is uitgeroepen tot de bekendste Drent aller tijden. Heeft natuurlijk voornamelijk te maken met het googlen, wat je tegenwoordig kunt doen. Maar er zijn natuurlijk wel best wel veel bekende Drenten. Erika Terpstra, Hans Wiegel en veel sportmensen. Dus nou, dan is het toch wel grappig dat hij de bekendste is ooit. Zijn muziek omschrijven is moeilijk. Ik geloof dat hij dat zelf niet eens met gemak kan. Ik weet het niet. Het is geen house, het is geen hiphop, het is ook geen trance. Het is, ja, ik vind Don meer neigen naar popmuziek. En dat is voor iets oudere mensen toch wel aangenamer om naar te luisteren. Ik zie hem veel. Als hij in het land is, zie ik hem elke week. Ja, dat heeft hij gewoon nodig. Een soort, een rustpunt. Don Pepijn Schipper, geboren te Koevoorde. Ook lief die commentaartjes van jou erbij, zijn ik zo lief. Februari 1980, nog niet veel van je te zien. We woonden in Daleveen, een dorpje verderop. En daar tegenover ons was een kleine supermarkt. Ik moest even snel wat hebben, dus ik denk, nou, ik neem mijn leven op de arm mee. Ik loop de winkel binnen, staat daar het nichtje van de eigenaresse, die hielp dan zo nu en dan. Ze kijkt naar hem en ze zegt: Jezus, wat een lelijk kind. Lijkt wel een varken. Is die wel goed? Nou ja, ik heb niet geantwoord. Ik ben de deur uitgelopen. Ik nam hem ook nog mee ook. Ja, en dan was het zo. Dan zeg je dat toch niet tegen mij? Hè? Dat doe je toch niet? Maar ik vond het ook niet zo erg. Want je weet toch, lelijk in de luier, mooi in de sluier. Het schroomde er niet voor om 7 jaar niet naar de kapper te gaan. Of om gewoon in de kleding van mijn broers rond te lopen. Die eigenlijk helemaal niet goed zat. Maar op een gegeven moment deed ik mijn eerste show. En toen liet iemand me gewoon, gaf me foto's van: hier, dit is vet. Dat is van je eerste show. Dat was wel een van de eerste keer, want daarvoor keek ik eigenlijk nooit in de spiegel. Of ik keek ook niet echt foto's terug. En toen dacht ik wel van, het valt nog wel misschien wel hier en daar wat aan te doen, zeg maar. En toen hebben we eigenlijk in één keer gewoon die paardenstaart eraf geknipt. En toen ben ik gewoon wat meer gaan sporten, op mijn eten gaan letten. En toen heb ik ook een beetje eigen kledingssmaak ontwikkeld. Kocht ik mijn eigen kleren. En dat is een beetje zo erin gegroeid. Dit was de laatste dag. Ga je hem losmaken? Oké, dan gaan we weer verhalen bij. Weet je wel, ik denk zoiets. Ja, ik denk dus dit idee gewoon. Weet je wel? Dit is weer, wie zeg maar in mij zit. Vorderlijk of zo, dat je zegt van. Ja, nou, we lopen er graag zo bij, weet je wel. Dus ik moet nu echt die dingen die ik zeg. Ik heb dus al die videobanden even een beetje zo doorgekeken en ik kom wel tot de conclusie dat ik. Volgens mij ben ik redelijk. Weird. Ja, dankjewel. Voor dat invullen. Of licht autistisch of redelijk gestoord. Maar als ik het terugkijk, ik herken mezelf er eigenlijk bijna helemaal niet meer in of zo. En toch ook weer wel. Maar op de een of andere manier is het net of die persoon helemaal vervlogen is. Ja. Wat het wel was voor mij persoonlijk, was het wel van... Kijk, van die jongen die zo opgroeit en die eigenlijk gewoon te onzeker is om in de spiegel te kijken... kan je uiteindelijk toch iemand worden die blijkbaar enigszins toonbaar is. En die ook nog een beetje misschien leuk in de markt ligt. En misschien een trotse moeder dan. Niet dus? Ja, zie je. Ik was altijd al trots op je. Toen je die staart had, deed je ook hele knappe dingen. Ik maakte vroeger dus filmpjes. En ik wilde niet muziek in, maar ik wilde film in. De hoofdrolspelers waren dan vaak mijn vader of mijn moeder. Jij hebt het nooit teruggezien, toch? Nee, echt schrikken. Check dit, wacht even. Kruipel!
Hey, Krevel. Word nou wakker, joh. Het experiment begint. Hey, Krevel. Dat ben jij, ja. Daarom hou ik van mijn moeder. Patiënt, daar geschrokken. Ik had al heel snel zeg maar, het idee van als je een bepaald soort muziek onderzet, dan heeft het meteen al een sfeertje. En dat was ook wat ik zo mooi vond aan muziek. Omdat muziek eigenlijk alles al meteen 10 keer beter maakt. Zo ben ik eigenlijk in aanraking gekomen met muziek. And it got me thinking. Het is natuurlijk wel een generatiekloof. Ik bedoel, ik heb al genoeg moeite om het aan mijn moeder uit te leggen wat dat betreft. En ja, ik sta af en toe voor tienduizenden mensen miep en dan druk ik op een paar knoppen en dan reageren ze daar heel enthousiast op. Ik denk dat dat de beste beschrijving is voor mijn oma, maar ja, toch? Ja. Het kan. Het kan, ja, je hoort het. Wat doet een DJ? Weet je dat? Opa die wist het wel altijd. Maar hij leefde helemaal met hem mee, hè? Ja. En hij sloeg ook niks over, hè, wat er al op de televisie Nee, kwam. alles nam die over. Ach, hij hield dat zo bij. Check deze. Oh, wacht even hoor. Hier sta je. Je hebt... Nou, er staat Oh, maar die op moet wel zo'n kop, vallen, ja. hoor. Waarom gaat die niet mee? Deze dan, zo. Kijk. Waar was dat? In Tamba, Indonesië. Hè? Oh, Je hebt 1.500 likes. ja, het is een lieve jongen. Ik weet niet wat ik zeggen moet. En hij was makkelijk. Maar dat is een gillerd geweest. Oh. Hij kon niet praten, maar gillen. En dan moest je wel automatisch luisteren. Oh, vreselijk. Toen die geboren werd, was die de derde zoon. En die zijn binnen 4 jaar geboren, dus dat zit heel dicht op elkaar. En dat was voor Don op boksen. Hij had altijd het idee, ik moet hen minimaal evenaren, liever overtreffen. Daar heeft hij gewoon heel veel mee bereikt, al van jongs af aan. Er is niks wat je liever wil dan dat schouderklopje van je vader, toch? Ik bedoel, met je moeder weet je gewoon dat het goed zit. Moeders die zijn er ook wat expressiever in. En vaders zijn toch vaak wat stiller. Dus ja, je weet helemaal niet of je het wel goed doet. Je hebt eigenlijk helemaal geen idee. Is hij wel trots? Vindt hij dit wel mooi? En dat weet je niet. Ik denk dat wat het ook is dat de meeste mensen DJ's niet zien als artiesten of als muzikanten. Dat blijft gewoon een soort van mysterie rondom DJ's. Want dat blijven gewoon wat dat betreft een beetje de kneuzen van de muziekindustrie. En wat ik op zich wel jammer vind. Want ja, er zijn echt wel jongens bij die echt heel muzikaal zijn. Die echt wel meer kunnen dan alleen op de playknop kunnen drukken. Deze, ken je deze? Ja, ben ik niet zo dol op. Nee, hè? Die clip niet. Oh, die clip niet. Dus dit is mezelf. Ja, mezelf vond ik wel leuk. Deze heb ik ook niet voor jou gemaakt, hè? Nee, voor jezelf. Ik vind het nummer heel leuk. Het spreekt aan. Daar word je vrolijk van. Maar de clip vind ik... Het is net of die daar naar porno zit te kijken. Vroeger moest je echt gewoon, je ziet het hier al, alles was nog analoog. Dus ja, ik moest gewoon heel veel geld sparen en elke keer weer een klein onderdeeltje kopen. Dat deed ik vaak door feestjes te geven in een lokale discotheek. En zo heb ik eigenlijk mijn eerste geld verdiend. En dat was het mooie ervan. Mijn moeder zat aan de deur. Ze was cashier. En, Nee, ik zat gewoon... Twan stond aan de deur. ja, maar jij zat bij de deur. Jij rekende de kaartjes. Deur, ja. Hier. Dat is mijn moeder, hè? Ze zat bij de deur. Niet aan de deur. Er was geen deurknop, zeg maar. 's Nachts kwamen we terug en dan soms hadden we echt 5000 gulden. Nou, dan pakte ik die stapel geld en dan ging ik de volgende week een nieuwe synthesizer kopen. Of gewoon mijn hele studio volbouwen eigenlijk gewoon met spulletjes. Dit is de originele, zo is mij verteld. Waar nog Dominator mee gemaakt is van Human Resource. I'm the one and only Dominator.
In dit hoekje hier had ik eigenlijk gewoon mijn eerste synthesizer en spullen staan. En dat heeft me later mijn vader allemaal opzij geschoven. En hier heeft hij dus eigenlijk zijn hobby. Postzegels onder andere, maar ook alle foto's en heel veel boeken. Mijn vader was echt een enorme lezer. We waren zeker een soort, ik zou niet willen zeggen outcast, maar we leefden wel een beetje in ons eigen universumpje wat dat betreft. De realiteit kan mooi zijn, maar als je dat een klein beetje mooier maakt en een klein beetje fictie aan toevoegt, wordt het nog leuk. En mijn vader die had het ook heel erg in zich. Die heeft me ook vernoemd naar een karakter uit Lord of the Rings. Mijn volle naam is Don Pepijn. Don van Captain Beefheart dus. En Pepijn van Pepijn uit Lord of the Rings. Hij hield ook echt van mythes en realiteit is ook niet altijd even mooi. En als je dat een beetje kan twisten en daar een leuke draai aan kan geven, dan is dat heel mooi, denk ik. Kan je dit nog herinneren, Babs? Met, heb ik dit filmpje? Peup zijn acteerdebuut was dit. Is dat je maand? Dat was het. Klaar. Is dat alles wat Dat was het. is dat je? Mijn vader en mijn moeder, dat is toch een beetje de basis van mijn bestaan. En ik zou echt niet weten... een leven zonder mijn vader was eigenlijk altijd mijn grootste angst. Voor mij was het altijd echt zo erg dat als hij wegging, dan had hij een kauwgompje in zijn mond. En dan vroeg ik aan hem of ik dat kauwgompje mocht houden. En die droeg ik dan in mijn broekzak. En het idee dat hij dan niet meer terug zou komen, dat maakte mij echt helemaal gewoon panisch, zeg maar. En dat was het mooiste wat er was in het leven. Mijn vader en mijn moeder. En leven zonder hun, dat kan ik me nog steeds niet voorstellen. Nu dan wel zonder Peup. Maar je zult wel moeten. Ja, maar het is, dat is ook de reden voor mij. Ik aard gewoon niet. Het maakt niet uit waar ik ben ter wereld. Ik moet 1 keer in de week mijn moeder zien. Voor mij het allermoeilijkste is gewoon als ik hier wegrij. En... Dan zwaaiden we samen, Leo en ik, voor het raam op buiten. En nu zwaait er maar 1. Dat is een hard gelach. Ja, ik denk dat ik nog wel op de ene manier mijn vader voor mijn gevoel het meest heb leren kennen in de laatste weken van zijn leven. Mannen onder elkaar, dat blijft een moeilijk ding. Dus je gaat niet even tegen je vader zeggen van... ik hou van je, hè? Dat doe je gewoon niet. Dan weet je op een gegeven moment van... dit moment gaat komen. Dit gaat misschien wel zijn laatste dag zijn. Maar je blijft dat gewoon uitstellen. Omdat je wil gewoon dat hij blijft vechten. En hoe ga je iemand bedanken... voor een heel leven. Dat kan je niet even... Waar begin je? En dat heb ik een paar keer geprobeerd, maar... Ja, soms kan je gewoon... Als je in het ziekenhuis aan het bed zat, dan zaten we even met z'n tweeën. Ik vond... ik had een brief geschreven aan mijn vader, die wilde ik me gaan voorlezen. Ik denk, dan kan ik in ieder geval alles zeggen wat ik nog wil zeggen en dan zonder te stotteren. Toen heb ik eigenlijk wat ik denk misschien wel het engste uit mijn carrière was tot nu toe gedaan. Dat is gewoon iets heel persoonlijks laten zien. Als ik nu word doodgereden door een truc, dan word ik niet onthouden voor het ene nummer Get Your Fucking Hands in the Air of Where the Bottles in the Club. Weet je wel, dan word ik onthouden om iets wat echt vanuit mijn binnenste is gekomen en dat geeft mij heel veel rust. Ik heb toen wel gezegd tegen mijn vader vlak voordat hij ging van oké, ik ga je heel trots maken. En dat is wat ik nu probeer te doen. En dat lukt hem ook. Alleen jammer dat hij het niet ziet, maar we zeggen altijd tegen elkaar, hij weet het wel. Ik maak geen muziek
per se echt... Is het apparaat zwaar? Uiteindelijk wel. Ja. Ja.